Mijn naam is Carlos de Smit, decaan HAVO-VWO Zwin College. In gezamenlijkheid met de basisscholen van West-Vlaanderen zijn we gestart met een pilot om de leerlijnen, de doorlopende leerlijnen tussen basisschool en voortgezet onderwijs te verbeteren. Vorige week was Sint-Bavo uit Oostburg hier op bezoek. In het kader van het pilot is het vandaag de beurt aan OBS Breskens. Die volgen een aantal lessen en daarnaast gaan ze vandaag aan het werk in de gymzaal. En op die manier proberen wij de toegankelijkheid naar het voortgezet onderwijs, die drempel voor basisschoolleerlingen, te verlagen. Oh, hij wacht eventjes. Ik heb weer een beetje touw en ik ga weer verder. Hij klimt weer. Ik ga weer een klein beetje verder en ik doe hem gelijk weer opzij. Hij is weer een klein beetje. Weer en dan doe ik hem opzij. Kijk hier nog even naar mij. Dat is niet zo belangrijk. Kijk maar naar hier. Ik doe hem aanspannen, opzij. En ik kan weer kort pakken. Vragen daarover. Dat is het meest belangrijke van allemaal. En op een gegeven moment dan is hij bang en durft hij niet meer. Dan zegt hij stop. Dan roep jij naar beneden blok. Blok? Wat zeg je? Juist. Als hij zegt blok, dan zorg ik ervoor dat mijn hand opzij is. En nu kom ik naar beneden laten gaan. Nu ga ik een beetje hangen. Ik ga mijn gewicht een beetje gebruiken. En dan mag jij met twee handen het touw vastpakken. En mag je net gaan of je op de wc zit. Ja, en je voeten perfect tegen de wand. Zie je het? Net of je op de wc zit. Ja, kijk naar mij. Wat zou ik nu moeten doen als hij naar beneden zou moeten gaan? Een beetje meegeven. Ja, kijk, naar hier. Ik heb het touw hier vast. Het enige wat ik ga doen is een klein beetje dit doen. En ik ga het gewoon langzaam door mijn handen laten gaan. Kijk maar. Welke lessen die je hier al hebt gekregen vind je het leukst? Nou, ik vond muziek heel leuk, want we gingen ook spelletjes spelen. Dan ging hij op de piano een liedje spelen en dan moest iedere groepje gaan staan en wie als eerste stond mocht zeggen welk liedje het was. En wat vinden jullie van het idee dat je volgend jaar naar een andere school gaat en dat je al een voorproefje krijgt? Nou, ik vind dat wel fijn, want dan is de overstap niet zo groot. En dan weet je ook hoe het hier gaat en in de pauzes en in de gangen. Dus dat is fijn. En ben je ook van plan om naar het Zwin College te gaan? Ja, dat ben ik van plan, want mijn broer zit hier ook op school. Ik niet. Ik ga naar een andere school. Maar toch wel leuk dat je hier al een beetje een voorproefje krijgt. Ja, ik vind dat wel leuk dat je hier een voorproefje krijgt. Jullie hebben hier al lessen gevolgd. Wat vond je het leukst? Ik denk muziek, want het was hartstikke leuk en we moesten allemaal gaan zingen. En hij ging op de piano spelen en dat was wel leuk. Ik vond scheikunde heel leuk met proefjes. Dat vond ik heel leuk. Ik vond ook muziek wel leuk, want dan deden we spelletjes over ook instrumenten waar we nog niet wisten wat het was. En liedjes die we al een beetje kenden, dus dat was wel leuk. Oké, weten jullie al wat je wil worden? Ik denk dat ik dierenarts wil worden. Ik weet het nog niet. Ik heb ook geen idee. En denken jullie dat je naar het Zwin College gaat of een andere school? Ja, ik ga naar het Zwin College. Ik ga ook naar het Zwin College. Ja, ik ook.